Oké. We zijn live. Ja, zijn we live? We zijn live, Jamiel. Zo. Fijn dat je er bent en dat je tijd wilde maken. Geen dank. Want je bent druk, hè? Ik ben heel druk. Ja. Ik ga even dit ook delen, want ik ken man, hè, kan niet multitasken. Ja, ja. Ik merk het al wel. Welke thee is voor mij, welke is voor jou? Maakt niet uit. Ik ga ondertussen een beginnetje maken met chai en dan wacht ik gewoon rustig. Jamiel Yilmaz, ik ga met hem praten over Nida. Over waarom de politiek, waarom Nida en wat er met zijn haar is gebeurd. Echt erg, hè? Echt. Dat weet ik niet. Ik vind het wel wat hebben. Het lijkt een beetje op dat is een beetje rauwe. Een kapsel uit Vikings. Ken je die serie? Vikings? Zeker. Ik kijk ook wel. Ik ben ook een beetje geïnspireerd geraakt met dat kapsel. Ja, door, precies. Lageta. Ja. Regnaar. Oké. Dus Jamiel. Yes. We zijn in Den Haag, in de Transvaalbuurt. Ja. We zitten in Juliana Plaza. Juliana Oud-Kerk. Plaza, een oude kerk. Wat doen we hier eigenlijk? Het is een centraal punt. Het was vroeger een kerk hier, ja. een nieuwe bestemming. Het is niet alleen een restaurant, maar de ondernemer hier is een sociaal ondernemer. Doet ontzettend veel met de buurt. Ondersteunt ook buurtinitiatieven, haalt ondernemers hier naartoe. Ja. Het is een beetje een melting pot, smeltkroes van deze wijk. Ja. Ja. Hey, je bent officieel, mag ik dat zeggen, een Haagenees? Ja. Ja. Van Haarlemmer naar Haagenees. Van Mug naar Haagenees, ja. Inderdaad. Opgegroeid in het oosten van het land. Ja. Dus je hebt wat gereisd de afgelopen jaren. Ja, wat heeft het met je identiteit gedaan? Heb je iets van een crisis opgelopen? Ja, migrant in eigen land. maar geen crisis? Nee, geen crisis. Ik denk dat ik daardoor best wel een... het heeft me wel verrijkt. Want ik weet hoe het is in het oosten van het land. Ja. In het midden, in het noorden. Ja. In het westen. En nu uiteindelijk in Den Haag. En... ik ben eigenlijk nog nooit zo warm onthaald als hier. Ik heb ontzettend veel liefde gekregen van de mensen hier. Een soort van verloren zoon, die is binnengehaald. Oh ja, ja, heel dankbaar voor. Ja. Politieke carrière, gaan we zo naartoe. Je komt uit het bedrijfsleven, zo heb ik jou leren kennen, 2-3 jaar geleden. Ja. Zakelijk, strak, Zuidas dingen. Ja. Eigen bedrijf opgericht, heb je volgens mij nog steeds. Ja. Van daaruit de politiek. Dat is een... Voor sommige mensen denken van, hé, hoe kan dat? Ja. Nou kijk, ik ben een sociaal ondernemer. In het dagelijks leven hou ik me bezig met thema's als jeugdwerkloosheid, onderwijssegregatie, etnisch profileren, anti-zwart racisme, anti-moslimracisme, noem maar op. Vanuit mijn sociaal ondernemerschap heb ik al heel veel met de politiek te maken gehad, zowel landelijk als lokaal. En degene die mij kennen weet ook dat ik vrij kritisch ben in het publieke debat met betrekking tot politiek thema's. Volgens mij thema's. Kennen we je op zich allemaal wel. Hè? Vaak voorbij zien komen met of het nou op tv is of in het land tijdens bijeenkomsten en momenten, met name in de Melkweg, et cetera. Maar in principe heb je de afgelopen jaren vrij duidelijk en direct je stem laten horen. Ja. Heb je daarom ook voor de politiek gekozen? Ja, wat ik elke keer tegenaan liep is... Voor de echte grote veranderingen liep je elke keer lokaal dan wel landelijk tegen politiek aan. Omdat zij gewoon invloed kunnen uitoefenen op beleid. Wat uiteindelijk weer doorcijpelt naar de samenleving. En prachtig om ook van buiten daarop invloed uit te oefenen. Wat ik jarenlang heb gedaan. Alleen toen ik de vraag kreeg of ik als lijsttrekker voor Nida in Den Haag dat wilde doen. Ja. Wat dacht je? Dacht je toen je werd gevraagd? Nou, allereerst... Twijfelde je of zei je ja meteen volmondig? Het is wel eventjes... Je wordt er stil van. Dat is dat ten eerste. Ik bedoel, het is niet zomaar een vraag. Ik werd er stil van en ik moest het echt even laten bezinken. En natuurlijk met je fundament, met familie, met vrienden. Maar ook met mijn zakenpartner goed te overleggen van wel of niet. En uiteindelijk de beslissing genomen het wel te doen. En veel zullen zich ook afvragen, hè, maar waarom dan wel? Ja. Is die rol van buiten de politiek niet beter? Voor mij een paar dingen. Kun je niet vanuit je onafhankelijke positie als ondernemer veel kritischer zijn? Dan zit je nu niet in een gevestigd zeg maar stramien van een politieke partij? Heb je niet moeten inleveren op je vrijheid? Het brengt wel een andere verantwoordelijkheid met zich mee. Die heb ik nu ook al als ondernemer. En iedereen zegt altijd van Jam, oh, je bent zo kritisch. Maar tegelijkertijd ben je ook heel vaak kritisch richting je opdrachtgevers. Ik zeg, klopt. Ik ga daar niet in veranderen in ieder geval. Dat laat ik op die manier formuleren. Maar wat wel een gewaarwording is dat je ineens...
veel meer, nog meer verantwoordelijkheid draagt. En dat heeft er met name te maken in dat realiseer je op het moment als je alle reacties meekrijgt. Toen ik kenbaar maakte dat ik voor de politiek had gekozen en voor Nida had gekozen. Mm-hmm. Ja, kun je dat uitleggen? Want straks even een paar reacties, wil ik graag van je horen. Maar ja. Het waarom van de politiek is op zich duidelijk vanuit je maatschappelijke antennes. En waarom Nida waarschijnlijk? En waarom Nida? Ja, kijk, ik geloof echt dat de echte innovatie zie ik onvoldoende bij de traditioneel grote partijen. Je had ook naar denken gaan. Ze praten links, maar doen vaak rechts mee. Of op de thema's die voor mij echt belangrijk zijn, raciale, sociale ongelijkheid bijvoorbeeld. Dat uiteindelijk werd het altijd aan de onderhandelingstafel ingeleverd. En ik denk dat ik met mijn kritisch geluid onvoldoende ruimte heb bij de bestaande politieke partijen. Mm. Waarom Nida? Ik volg Nida al vanaf het begin. Ik ben ontzettend gecharmeerd van de visie die zij hebben op de samenleving. En ik vind dat politiek ook onderdeel moet zijn van je moreel kompas. Het moet bij jou passen als mens wie je bent. En dat heb ik bij Nida ontzettend. Daar heb ik vanaf het begin af aan al enthousiast over. Ja, maar als je het hebt over segregatie, het agenderen van racisme, sociale, economische ongelijkheid, had je ook naar denken kunnen gaan. Dat had gekund, inderdaad. Alleen nogmaals, ik denk dat je ook moet kiezen op de stijl, op de manier waarop iets gedaan wordt. Ik draag mijn collega's bij Denk een heel warm hart toe. Ik ken Murat bijvoorbeeld in Amsterdam of Mahmoud Sünger in Utrecht. Ja. En voor mij ook, ik zou naar Den Haag ook gaan verhuizen vanwege mijn werk. Ik werk veel tussen Amsterdam, Den Haag en Rotterdam in. En toen ik het verzoek kreeg van Nida, was het eigenlijk een hele natuurlijke keuze voor mij, puur ook als mens zijnde. Vanuit je hart en vanuit je mijn hart en mijn gevoel. En als dat gevoel er wel bij is bij de ene partij en niet bij de andere, dan lijkt het me logisch. Dus snap je ook de kritiek? Even doorgaan op Denk, al weet ik dat het misschien een beetje een gevoelig punt is. Maar goed, het hoort erbij, hè? Hoe vind je dat zij zich op dit moment profileren en worden zij terecht al dan niet hard aangepakt? In beeldvormingen? Nou, ik vind de vergelijking met de PVV vind ik echt heel raar. Die snap ik eerlijk gezegd niet. Ik bedoel, Denk heeft nooit gepleit voor het sluiten van welk gebedshuis dan ook of wat dan ook. Dat ten eerste. Ten tweede, ik denk dat dat Denk op dit moment ook echt nodig is in Nederland. Je mag linksom of rechtsom, ze hebben wel een emancipatoire beweging op gang gebracht. Politiek bewustzijn bij een hele grote groep mensen. Veel volgers ook, hè? Veel volgers ook. En ze dwingen ook bestaande partijen op nationaal niveau mee te wat meer met deze thema's te doen. En het is ook wel mooi om te zien, kijk, Nida was natuurlijk eerder geboren als emancipatiebeweging in Rotterdam. Denk is later ontstaan. En ik denk, zo zit ik er een beetje in. En kritiek op de inhoud ben ik altijd van. Ja. Kijk, je kan het hebben over de manier waarop politiek wordt bedreven. En dat hoort er ook bij. Hoort erbij. Ben je klaar voor straks, de gemeenteraad? Ja, I was born ready. Wat denk je zelf? Ja. Ja. Kijk, ik moet natuurlijk wel wat dat betreft objectief zijn. Ik bedoel, in die zin is het straks voor jou ook gewoon een nieuwe ervaring. Hè? Zo'n gemeenteraad en alles daaromheen. Born ready, maar de politiek is weer andere koek. Ja. En er is al een bestaande islamitische partij in Den Haag. Hoe gaan jullie Twee dat bestaande. Doen? Hoe gaan jullie dat doen? Misschien om even één ding te ontkrachten. En dat vind ik het mooie. Kijk, ik wil sowieso af van de term migrantenpartij of islampartij of moslimpartij. We zijn geboren getogen hier in Nederland. We hebben een eigen identiteit dat die gebaseerd is op een religieuze ideologie. Islam geïnspireerd bedoel je? Ja. Dat is toch wel religieus geïnspireerd? Ja, dat is religieus geïnspireerd. Maar ik hoor deze vragen ook niet over CDA bijvoorbeeld of een ChristenUnie. Ik bedoel, laten we wel wezen, er is een nieuwe generatie die hier Maar daar hoef je toch opgroeit. Niet voor krampachtig over te doen? Als het op het moment dat het over religie gaat, dat je zegt, nee, het is geïnspireerd op. Terwijl de standpunten, het gaat over moslims, het gaat over de positie van moslims, het gaat over de islam. Is het ook helemaal niet erg om dat toe te geven? Of heb ik het mis? Nee, want als je ons partijprogramma leest en hoe die ook is opgebouwd is, kijk even qua uitleg. Nida zegt, we hebben een islamitische inspiratie en we hebben de maatschappelijke doelen vanuit de islam, bijvoorbeeld op het gebied van welvaart, talent, toekomst, familie en ethiek, hebben wij vertaald in concrete ideeën voor heel Den Haag. Dat is onze islamitische inspiratie. Mm. En vanuit die inspiratie hebben wij een visie wat etniciteit, religie en sociaal overstijgend is. En waarbij wij aanhaken op al die verschillende leefgebieden. Dus niet een one-issue partij of niet gericht op islamitische gemeenschap.
dat daar een gedeelte van je electoraat zit, sowieso, laten we wel wezen. Maar ik denk dat wij een heel goed alternatief zijn, nou, ik ben ervan overtuigd, voor een PvdA, GroenLinks, D66, SP. Ja. Oké, nou, volgens mij gaat het goed komen inderdaad, of niet? Ja. Want je hebt twee andere partijen in Den Haag. Zit er een samenwerking in? Wij hebben gezegd, en dat heb ik ook al uitgesproken, na 21 maart, ik vind dat wij eerst de mandaat moeten verkiezen, van de verdienen van de kiezer. Ja. En na 21 maart staan wij open voor samenwerking met welke partij dan ook, die een bijdrage levert aan een inclusief, sociaal en duurzaam Den Haag. Heel simpel gezegd. Ja. Even over de actualiteit. Gisteren Internationale Vrouwendag. Interessante periode, hè, om het over de positie van een vrouw te hebben. Ben jij zelf van huis uit een beetje feminist? Nou, ik ben tussen de dames opgegroeid. Zus, zusje, mijn moeder. Dus ja, en daarbij altijd op een hele gelijkwaardige manier. Zijn dat ook speerpunten voor Nida? Ja, emancipatie is een heel belangrijk. Je kan niet zeggen dat je een emancipatiebeweging bent. En vervolgens een andere, die misschien niet tot je primaire groep waar je uit voortkomt, emancipatie ontzeggen. Ik heb ook afgelopen dinsdag was ik hier in de raad, was het emancipatiedebat, daar hebben we ook aan deelgenomen. Ik denk dat we daar heel helder over zijn. Een gelijkwaardige, een rechtwaardige, een menswaardige positie voor een ieder in Nederland. Heel simpel gezegd. Dus in hart en nieren ook een feminist. Ja, zeker. Ja. Als je kijkt naar de debatten die nu gaande zijn. Volgens mij was er gisteren ook een debat in Rotterdam. Ja. Het islamdebat was aanwezig? Nee, ik had zelf andere verplichtingen. Okay. Namelijk hier. Ja. En heb je het gevolgd? Eerlijk gezegd, ik heb het islamdebat niet gevolgd. Mm-hmm. Althans niet wat eruit is gekomen. Ik weet wel dat er in het begin dat er ook een aantal partijen, inderdaad, waaronder ook Nida, weerstand had. Omdat het weer over identiteit ging. En identiteitspolitiek, wij zij, waar iedereen op dit moment een beetje in blijft hangen, heb ik het gevoel. Maar heb je het idee dat die identiteitspolitiek niet hoort bij hoe er maatschappelijk nu omgegaan wordt met thema's zoals identiteit, religie en moslims en moslimdiscriminatie en alles daarom omheen? Is dat niet logisch, een logisch vervolg op het debat wat er gaande is maatschappelijk? Ik vind dat je het daarover hebt. En dat ik vind een identiteitsdiscussie één ding. Dus dat debat wordt gevoerd en dat daar groepen zijn die daar gewoon hun stellingname innemen en proberen verandering in te wegen, dat snap ik. Maar puur je identiteit gebruiken voor politiek, zo komen we niet verder. Ben ik heel eerlijk in. Mm-hmm. Ik zeg altijd kritisch op de inhoud, keihard op de inhoud, niet op de persoon. En als je iets aankaart, moet je ook met concrete oplossingen komen en duurzame oplossingen. Ja, en heb je het idee dat als je kijkt naar beeldvorming rondom al die thema's, hè, waar jullie je mee bezighouden, dat het wordt gedwongen om in die hoek te debatteren over de identiteit en politiseren van je culturele identiteit eigenlijk? Nou, laat ik het op deze manier formuleren. Als ik kijk naar de uitdagingen die ook in Den Haag er zijn, bijvoorbeeld die we al 30, 40 jaar hadden, arbeidsmarktdiscriminatie, onderadvisering, onderwijssegregatie, onvoldoende cultuur, religiesensitiviteit in de zorg. Je ontkomt er niet aan. Laten we wel wezen. Mm-hmm. Alleen de vraag is, blijf je alleen wijzen en keihard ageren? Of weet je ook daar waar nodig is, soms helaas, soms in ieder geval moet je een coalitie smeden. Soms moet je hard op de inhoud zijn. Soms moet je lobbywerk op de achterkant doen. Dus de manier ook, hoe draag je dit uit? Hoe kom je tot oplossingen? Ja. En hoe kom je tot concrete oplossingen in samenwerking met anderen? Met anderen. Ja. Officieel een Hagenees nu. Wat zijn de problemen? Nou ja, problemen, dat is ook zo'n woord. Maar wat zijn de uitdagingen die je ziet in de stad Den Haag? Dat zijn verschillende. Een onderdeel daarvan is echt kansengelijkheid. Oftewel kansenongelijkheid wat gaande is. Hier in Transvaal, Schilderswijk, maar ook bijvoorbeeld Zuidwest, Laak. Daar zien we gewoon verschillende thema's. Zoals leefbaarheid van woningen, vereenzaming onder ouderen, jeugdwerkloosheid, armoede. De thema's, grootstedelijke problematiek. Wat je elders hoort, is hier soms wat heftiger en heviger. En waar hier heel de tijd iedereen het over heeft, is enerzijds ook segregatie toch wel. Dus weinig de segregatie tussen wijken en tussen bewoners. En tegelijkertijd ook, en dat vind ik wel heel anders dan Rotterdam en Amsterdam bijvoorbeeld. Groot verschil met hoe dicht de politiek op de burger zit hier. Het is wel net een dorp hier in Den Haag, maar het is ontzettend centraal aangestuurd. En ik vind nog te weinig inspraak voor de burger.
Hoe ziet jouw eerste week er straks uit, na 21 maart? Na 21 maart, ik hoop... Is de voorspelling van Nida? Ja, dan krijg je een heel politiek antwoord van mij. Politiek is een middel aan zich, geen doel aan zich. Als je kijkt wat het potentie is, dat zijn meerdere zetels. En ik heb tegen iedereen gezegd... Gewoon even concreet, 1 of 2, 3, 4... Nee, dat, ik heb tot nu toe geen uitspraak over gedaan. Ik zeg, politiek is een middel en geen doel aan zich. Maar we gaan natuurlijk voor meerdere. Ik begin echt een politicus te worden, Jimmy. Ik vind je bijna saai. nee, dat is een geintje. Je bent altijd gewoon vanuit je bewustzijn scherp. En dat volgen we met heel veel plezier. Ja. Die eerste week na de 21ste, hoe ziet die eruit? Ik hoop, althans ga ervan uit dat we in ieder geval op de 21ste in de avond een leuk feestje te vieren hebben met z'n allen. Dan denk ik dat de 22ste... Hoeveel zetels hebben jullie? Nee, gaan we weer. Nee. De 22ste verwacht ik dat iedereen uitslaapt. Want het is echt wel een flinke race, moet ik zeggen, richting de 22ste. Of richting de 21ste. En daarna dan krijg je dus dat de coalitieonderhandelingen zullen gaan starten. Installatie in de raad. Dus ik denk dat daar heel veel spannende periode Heb je het idee dat je het vertrouwen hebt van de Hagenese? Ja. Zeker weten. Dat uitzicht in... Wat heeft jou geraakt de afgelopen weken, zeg maar, toen het nieuws brak, hè, van Jamil, Nou, ik denk de massa, allereerst de felicitaties en de positieve reacties van binnen en buiten Den Haag ten eerste. Het tweede, de warmheid en de openheid waarmee ik onthaald ben en waarmee INIDA is onthaald. Ja. Dat sowieso. En dat zit hem soms met de burgers op straat. Dat zit hem soms in sleutelfiguren, sleutelorganisaties. Ja. Hoe de andere partijen op ons reageren bijvoorbeeld. Natuurlijk op een enkeling na dan. Niet iedereen is per se blij met ons. Maar als ik kijk ook... En je merkt dat we gewoon een verfrissend en vernieuwend geluid met ons meebrengen. En dat iedereen ook zegt van, we kijken uit om na 21 maart met NIDA samen te werken. En om te zien wat jullie echt in die raad gaan brengen. Want, concreet en acties ook gewoon concretiseren en Precies. Gewoon strijden. Precies. Hoe ga je om met kritiek en negativiteit en de haters, zeg maar? Of bedreigingen? Nou, heb je ze gehad? Heb je ze al Ik heb smeercampagnes gehad. Mm-hmm. Ik zou door de regering zijn gestuurd. NIDA is een homopartij. Ja. Zieloze mensen. Raakt dat jou? Nee, niet. Dit komt vanuit één bepaalde hoek. Ik ga het niet noemen vanuit welke hoek. Iedereen weet dat. Dat is aan diegene zelf. En ik heb altijd gezegd, wij gaan voor de inhoud. Wij geloven in onze eigen visie, in onze eigen kracht. Ja. En daar niet van afwijken. En... Op het moment dat je dat soort bewegingen krijgt, dan weet je dat je met goede dingen bezig bent. Ja, precies. Dat soort reacties. Ja. Mooi. Je dromen over 5 jaar? Over 5 jaar... Kijk, we zijn nu al aan het bouwen over 5 jaar. We hebben een lange termijn visie. Is dat NIDA nog beter geworteld is. Dat fundament beter staat. Dat we nog meer leden hebben opgebouwd hier. Dat de samenwerking met de verschillende gemeenschappen... In een verder stadium is. Wat we ook willen gaan doen is meer investeren in al die talenten die uit die communities vandaan komen. Investeren in hun professionele ontwikkeling, maar ook in hun politieke participatie. En over 4 jaar, als ik kijk wat de potentie is met de mogelijke lijst voor over 4 jaar, dan gaan wij echt een van de grotere worden. Oké, jullie hebben het hier gehoord, hè? Hashtag LiveTalk, heeft het bij mij gezegd. Wat doe je om te ontspannen? Op dit moment, als ik thuis kom, probeer het te slapen. En lukt dat? Zo de ene dag slaap je wat meer uurtjes, de andere dag wat minder. Maar dat heeft met de drukte te maken en de flow waar je in zit. Maar leuke dingen ook. Slaap is leuk natuurlijk. Maar doe je daarnaast ook andere leuke dingen? Nee, op dit moment, alles staat in het teken van NIDA en van mijn onderneming. Lezen, lukt dat? Lezen. Behalve de stukken en de... Ja. Wat is je laatste boek? Mijn laatste boek die ik heb gelezen, dat is een goede vraag. Dat hield ze heel erg, maar vroeger las ik heel veel. Ja. En tegenwoordig zit mijn hoofd echt propvol. Ik heb ook ADHD, hè? Dus mijn hoofd zit heel tijd vol met ideeën. Dat wisten we niet. Nee. Je dropt gewoon een bom. Hebben jullie ook hier gehoord? Jamil heeft ADHD. Dus af en toe aandachtsboog van een mug. En als je dan ook nog lezen met al die ideeën en die ontwikkelingen. Hoe gaat het in de raad straks met die spanningsboog? Die moet je daar gaan oefenen. Ik merkte het al eergisteren, 3 dagen terug in het emancipatiedebat. Toen we in de raad zaten,
zit je een paar uur en dan merk ik, ik word dan... Onrustig. Ik word dan onrustig en ik wil gewoon... Dus, ja. Dus je moet leren ook een beetje om straks wat geduldiger te zijn. Wat geduldiger, et cetera. Wat voor tips? Wat is de laatste tip die Noordin je heeft gegeven? Ah, Noordin. Dat vind ik wel mooi. Noordin heeft voor mij ook echt een bijdrage geleverd aan mijn keuze voor Nida. Ik vind het... een politicus die ik heb leren kennen, die heel erg vanuit zijn moreel kompas handelt. En die ook beslissingen durft te nemen, wat misschien tegen zijn eigen belang ingaat. Mm-hmm. Misschien wel zelf tegen belang, tegen partijbelang, in het belang van het groter geheel. Ja. Maar dat is geen antwoord op mijn vraag. Want, nou, ik denk dat ik dat... Zijn laatste advies aan jou? Laat je niet gek maken. Dat is het Jam? Jam, laat je niet gek maken. En blijf gewoon op de koers varen waar je in zit. Dus ja, die advies neem ik ook ten harte. En ik ga lekker daarmee door. Oké, volgens mij was dit het. Dan heb je een vraag voor mij. Ja. Oh. Ja, wanneer gaan we jou in de politiek zien? Waarom denk je dat ik daar goed in zou zijn? Huh? Ik denk dat het heel gezond is. Kijk, ik denk dat ze moeite zullen hebben, of jij moeite zal hebben met partijdiscipline. Nou, ik heb ook ADHD, hè? Ja, dus... maar, ik weet niet of politiek voor mij is, Jamil. Ik ben misschien politiek geëngageerd en ik ben maatschappelijk betrokken. Dat weet jij van mij. Ik ben uitgesproken en ik zoek de grenzen op van het debat. Ja. Maar ik ben voor nu nog geen politica. Nee. En ik zou eerlijk gezegd ook niet weten welke partij. Ik was gisteren toevallig bij de Partij voor de Dieren. Ja. Als keynote speaker. Dat voelde op zich wel goed als veganist, zeg maar. Ja. Maar ik weet het niet. Ik kan er nog geen antwoord op geven. Voorlopig niet. Oké, en ik denk dus juist... Ik hou van ook... mijn onafhankelijkheid, zeg maar. Als, die snap ik wel. Als mediamaker. Die snap ik heel goed. En tegelijkertijd denk ik ook dat juist de politiek... misschien wel mensen zoals jij en ik nodig hebben... die niet binnen het plaatje passen. Want anders blijft het altijd hetzelfde. Ja, mooi. Mooie laatste woorden. Yes. Dank voor je tijd. Ja, succes met de laatste weken campagne. Bedankt voor het kijken, live talk kijkers. Ik vind het heel tof dat jullie elke vrijdag om 4 uur inschakelen op mijn site. Dankjewel Jamil, nogmaals inspiratie voor velen. Heel veel succes in Den Haag. Dankjewel. En we blijven je volgen. Is goed, thanks.